grootste grapjes? Pascal. Ja, Pascal. Ik maak me een half jaar kapot met de Pascal. Ja, dus, Pascal. In de Messi? Ja, de Messi ook. Ja, dat is de grootste zuifschat die komt te beet. Ik vond dat moeilijk. Ik denk dat wij zo in die flauwe placenten hebben, maar dat het een echt grapjassen zijn. Ja. Dat is wel een te groot woord. Op YouTube daar dat toe wel eens een grapje aan het halen en een detail en zo. Maar En de coaches? Ja, de beste dan is wel. Ik denk het wel een grapje. Ja, de Jarno en de pizza op die flauwe placenten te krijgen, zo aan lachen en zo, aan kloten. WhatsApp aan stomme memes doorsturen die totaal niet graag zijn. Dus ja, dat is wel. Flauwpoel en drama. Ja, maar dat is wel leuk dat er ook bij is. Zo. Oh, ik denk. Ja. Ik denk dat Julien grappig is, maar niet omdat veel grapjes maakt. Of probeert grappig te zijn, maar gewoon omdat hij zo omdat er gelachen wordt met zijn onhandigheid ofzo. Met die foto's van de rechterbeen. Ja, dat hij inderdaad vorig jaar last had van zijn rechterbeen. En dat hij erin smaakte om van zijn linkerbeen een foto te laten pakken. Hij is van die absurde dingen. Dat is gewoon lachwekkend. Dus zo. Dat doet hem niet mee opzet. Dus, zo Ik zou weer gezicht mijn eigen durven zeggen. Niet dat ik dat, omdat ik gewoon plezier wil brengen. Maar soms is het misschien wel iets te veel. Ik vind het een Dylan echt een waanzinnig droog. Als hij niet zegt, dan snap hij dat. Hij zegt niet veel, maar als hij iets zegt, dan komt het er. Al goed michel als je hem tegen, jongen. En stond er ook gewoon zo zonder emotie. En zegt hem zo echt een hele vroeg zijn. Ik vind hem best wel grappig. Mij is overlaatst met als een zette praat in de WhatsApp groep. Ja, het is zelf wat dat is een Bessie en Adriaan. Pascal zou ook echt nog wel de Adriaan kunnen zijn. Want hij is echt nog geen gieren duo. Ja, tuurlijk. Maar die kennen elkaar ook goed. Dus. Maar ik weet niet, ik heb de Bessie nooit gehad als trainer. Dus. Ja, wel. Okay. Dus Bessie? Ja. Jo? Ja. Ja. Echt een klon. Over Joko. Ja? Ja. En de coaches, vind je die grappig of? Ik vind Drani sommige week al grappig, ik vind dat niet zo grappig. Soms. Soms.